Onze hepatocyten, oftewel levercellen, maken gal voor ons aan. Tot wel 1 liter per dag. Dat is een vloeistof die met name functies heeft in onze vertering en de uitscheiding van stoffen die we niet kunnen uitscheiden via de nier. Gal bestaat uit galzure zouten. Deze emulgeren namelijk vet, oftewel ze maken van grote vetdruppeltjes kleinere vetdruppeltjes. Hierdoor bestaat er een groter oppervlak, waardoor er meer oppervlak beschikbaar is voor de verteringsenzymen, zoals lipase. Hierdoor kunnen de vetten beter worden verteerd en beter worden opgenomen. En dit geldt ook voor de opname van de vetoplosbare vitamines. A, D, E en K. Verder zit er cholesterol in. Gal is de enige manier om cholesterol effectief uit te scheiden uit ons lichaam. En dat is ook waar gal en galwegen hun naam krijgen. Gal wordt namelijk ook wel chole genoemd. Vandaar dat alle termen die beginnen met chole te maken hebben met onze galwegen, zoals cholecystitis en galblaasontsteking.